Karwei is geklaard. Nou, maar wees maar naar binnen, denk ik. Dan ga maar in naar binnen, nou, de praat wordt makkelijk genoeg. Je bent in je café Spaltenberg in ter Westplan. En de kastlijn is Jalk in Eijnhuis. Die staat hier achter de paard. Lekker, lekker, lekker. Het is toch lekker spul, hè, maar heerlijk, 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 heerlijk. Ja? Ja, lekker, lekker, lekker. En ik moet mijn kast er ook nog maar even zien. Nou, dat is mooi ervan. Dit steen ik al 3e keer. 3e keer al. En nog steeds mijn plezier. Ja? Ja, nog steeds mijn plezier. Nou, wat wil je nou meer? Wat wil je nou meer? Ja. Dan heb je dat ik al heel wat mooi maken, denk ik. Dat moet je wel op rekening, dat moet je wel op rekening. Net te beschroeven wat ik mij maken. Ja? Net te beschroeven. Een shitpartij en van alles heb ik mij maken. Ja, van alles. Ik kwam hier al wat verdwaasd binnen. Maar hier zie je al wat drank en drugs aan waarschijnlijk. En toen kwam dat trouw en toen hoorde er niet een geluid achter de bar. Toen werd het leuk. Toen ik zei, oppakken. Toen werd het voortgang. Maar ja, dat ik kwam er weg. En hij zo betaalde, maar ik kwam net met de beurs en hij kwam met het geweer. Ja, dat weer heel wat anders. Maar, wonder boven wonder, het is goed houden. Hoe vaak heb je shitten? Ah, man, keer of 12. Keer of 12. Boomkoffiezetapparaat zit niet in. Kijk, boom de Canadel, net lek de kan. Dan heb je de broek ik vol, denk ik. Voor mij heb ik dat hier net iets verhaan. Nee? Nee, heb ik dat hier net iets verhaan. Zeg om dat. Ja, het stiert helemaal stil dat hier. En in één keer, ja. En later praten we zijn wat hebben we gelog aan. Ja, zeg om dat. Want hoeveel mensen zitten hier dan? Ik heb 12 wel. Ik 12. Ja, bos, ik heb En 12. dan had er al heel omheen shitten. Ja, ja. Hier zie je die in. En hier zie je die in en daar had er tussen terug. Nou. Maar, die mensen hebben gelog aan. Je net een fantastische skutter dus. Wat dat betreft net, maar dat wie is geluk juist. Ja. Dat wie is geluk. Of je bent een soort van Lucky Luke, dat je hem zou ontweken. Ik denk dat de Engelsen om me heen zweeft hebben. Dat denk ik wel. Ja. Ken het was. Ken het was. Jo, hij is een bierkik zeg maar op, hè? Ah, de eerste word je, maar jongens later dan zeggen wat gaan hebben wat minder. Dan is het net zo hard meer. En je moet je eigen snelheid aanpassen, hè? Je moet nooit boven die toeren draaien, hè? Maar dan is het niet de waar. Dan is het niet de waar. Op het boot zit Joke en Joke. Ja. Joke die is in 2000 voortgang. Ja. Maar we kennen haar best, ja? Geen verkeerd woord over haar. We kennen haar best. Ze komt hier naar wol en met de band wol en met de liedjesband wol. Niks los. Maar ja, je begint op blijven met je klanten te leven, hè? Als je een café hebt, dan begin je met je klanten te leven, hè? Dan vergeet je de huishouding wel eens, hè? Zeg je dat dan, hè? Als je 30 keer met je klanten om praten en door, ja dan, hè? Zeg je dat? Zo is leven. Jo, heb je nog wel wat mooie vrouwen hier net hingen? Ja! We willen wat beleefd ziet, maar we zijn er net vies van. Zo kijk eens nog net. We hebben er altijd nog wel leeg voor. De laatste jongens heb ik naar een doen geweest, hier ging mijn vriendje, ben ik naar een doen geweest. Maar ja, je moet van hem optillen, maar ze beginnen nog zwierig, je er een hele heup aan. Maar ze kwam van de groen. Ja? Ja. Ze kwam van de groen. Hoor je daar spierp in of? Nee jongen, we zijn wat gewend, hè. We slepen altijd met een kist een bier om, hè. Daarom zit ik, je moet er wat in beweging blijven. Stilzitten hier, niks weg, in beweging het spel. Want ik ging een omke vroeger, die ging een café in Deersum. En die man die holde direct mee op, hier een flesje snitswijn.
En opleid, de man weer er hulp mee aan. Hij praat net met zijn klanten, hier niks met de douane. En opleid, seizoen verhuisje naar een leefbouwwenning. En zo verhuisje, had er mijn hak opgehangen. Nou, ik zei, dat wil ik net. Hoor op, ik moet er net om denken, zo'n touw om mijn nek. Oh, hoor op, hoor op. Mooi zat er ook in. Maar het ligt meer bij de ene, dat is net best. De eerste week is mooi. Ik zei, hè. Ben ik eigenlijk van dat gezeur en gejammer en dat gezoep wou. Maar dan komt het. Dus, trots zetten. Zit ik zijn woordenkast lezen, net op hoor jongens, gewoon trots zetten. Zeg maar. Goeie. Wat ben je aan man? Dat is een stuk, Helene. Maar kiezen even van een huis af. Ja, je wordt in vrije dag, dus dan moet dat even, hè? Hier is hem. En wat voor werk doe je dan? Ik werk bij de politie. Aha. Ja. Ik jou lees onder collega's van de politie. Wat voor les dan? Ja, ik word zo'n slaan, kop en shitten. Aha. Ja. Dus je bent een gevaarlijke niet in? Nee, zeker niet. Ik probeer het gevaar te beheersen, om het zo maar te zeggen. Dat jou probeer ik een beetje mooi aan. Maar je ziet er heel vriendelijk uit. Ja, maar dat ben ik. Dat ben ik heel vriendelijk. Zo moet het ik. Wat is dan het belangrijkste wat een agent dan weten moet? Had hij in een woord agressief figuur zien hoe met? Het inschatten van het gevaar. Dat is, dat wordt heel lang voordat je dat uitleest, maar dat is eigenlijk hoe beter je in staat bent om iets in te schatten, hoe sterker je in je optreden staat. Alleen in de hectiek dan is het heel lastig natuurlijk om dat vaak goed in te schatten. Maar hoe moet het dan? Goed inschatten? Ja, dan moet je een keer mooi. En ik heb het even wel zo hebben. En dus hier op maandjes de morgen is het wel heel... moeten we dan wel heel kwaad door de bocht. ja, precies. En hoe heb je het dan niet? Hoe heb ik het lid? Ja. Ja, ik ben vroeger al een keer begonnen met squallen en op het CIO's. Vanuit het CIO's ben ik bij Defensie teruggekomen. Dan ben ik naar de politie overgestapt. En een aantal jaren op straat doen en toen kwam dit voorbij. Toen heb ik hier op solliciteerd. Dus heb je dan nog een tip voor de mensen thuis? Een tip van de meeste thuis. En waar moet ik dan nog denken? Nou, dat weet ik net. Dat eigenlijk. nee, ik bedoel... maar ja, nee, dan wat ze dan maar hou het bij jezelf. Hoe? Hou het bij jezelf. Dus we zijn altijd heel goed in staat om te oordelen hoe dat moet. Maar ik bedoel dat het gedrag van jezelf, dat koppelt vaak wel hetgene waarom krijgen.